Ja, het was heel plezierig om opnieuw met de minister-president te spreken over de economische ontwikkelingen van Aruba en Nederland, maar ook over de sociale ontwikkelingen. En ja, het is heel belangrijk, ook voor de Sociaal-Economische Raad van Nederland, om op de hoogte te blijven van wat zich in Aruba afspeelt. Dus het was heel plezierig. We werken heel goed samen met de Sociaal-Economische Raad op Aruba. Dat doen we al jaren. Het is heel prettig om ook van de minister-president te horen hoe de situatie daar is. Maar wij hebben tussentijds op allerlei onderwerpen contact met SER Aruba. We werken als SER Nederland met de SER op Aruba, Curaçao en Sint Maarten samen. Overigens ook met de centrale dialoog op Bonaire, Statia en Saba. En het is ontzettend belangrijk om binnen het Koninkrijk van elkaar te leren. Want je komt erachter dat vraagstukken, of het nu gaat over renewable energy, of het gaat over arbeidsmigratie, of het gaat over de verduurzaming van onze economie. Dat zijn vraagstukken waar we allemaal mee te maken hebben. In Nederland, maar ook in het Caribisch gebied. En van elkaar leren, daar begint het mee. En wij willen dat de komende jaren heel graag versterken. Om een voorbeeld te geven, wij hebben in Nederland ook de situatie dat er een vrij grote groep op minimumloon leeft. En soms ook net daaronder zit. Mensen die meerdere baantjes hebben, die moeite hebben om alle touwtjes aan elkaar te knopen. En we weten dat dat op Aruba ook is en ook op Curaçao bijvoorbeeld zo is. Nou, we kunnen dus met elkaar ook de best practices uitwisselen. Van hoe kun je er nou voor zorgen dat het ook voor die groep die wat kwetsbaar is en in problemen zit, het leven toch beter wordt. En dat willen wij heel graag, om dat goed met elkaar uit te wisselen. De sociale dialoog, zo noemen wij dat ook, de dialoog tussen werkgevers, vakbonden en de overheid. Nou, die dialoog, die kunnen we ook tussen de landen hebben. Want u doet dat op Aruba ook met de SER, wij doen dat in Nederland. Maar de werkgevers, de vakbonden en de overheden kunnen dat ook in samenwerking doen. En dat willen we heel graag versterken.